Even de... Oh! Zo. Hij zei hier lang aan het wachten, hè? Also wij hier lang aan het wachten nu. Are you waiting long? Hey, ding, hoe is het? We zijn op schrift verjaardag, joh. Om eerlijk te komen. Gisteren, 6 jaar geworden. Hij had wat over een leuke verjaardag. Hij heeft een hele leuke verjaardag. Ik wil ook wel een leuke verjaardag. Hey, en wie is er allemaal op vakantie nou? Allemaal. En dat is een leuke vakantie. En maar dan ook een echt leuke vakantie. Ik zal je antwoord geven. En heb jij ook een leuke vakantie? Iedereen heeft een leuke vakantie. Ik wil ook een leuke vakantie. En ben jij al in het zwembad geweest? Ben jij al in het zwembad? Kijk, zij is al in het zwembad. En jullie zijn ook leuk. En was het ook leuk in dit zwembad? En wat zullen we eens gaan doen vandaag? Ja. Verveel me een beetje, zeg ik. Vervelen jullie ook wel eens? Maar ik weet maar, ik zet een muziekje op, let op. Ja, muziek. Heb ik die net zo gehad? Oh. Ja. Hey. Mijn speelgoedkist. Samen. Stom. Een zaklamp. Tekenen. Ja. Hey, wauw, hé. Hey, wat zal ik eens gaan tekenen? Een huis. Hey, of zal ik Bing met grote oren tekenen of zo? En dan, ja, en doen we met hele grote oren, dan ga ik het tekenen. Hé? Wat is dit nou? Er stond nog. Nou, dan ga ik kleuren. Welke zal ik deze gaan kleuren? Oh, dan ga ik die kleuren. Even kijken, welke was het nou weer? Hé? Wat is dit nou? Kom, kleuren. Ja. Ben al dagen aan het spelen, speel met alles wat er is. Mijn hele speelgoedkist is vol, maar kijk, ik mis iets dat ik mis. Ik ben al dagen aan het spelen, speel met alles wat ik heb. Op een kleurboek en mijn kleurtjes, ik heb al dagen op mijn set. Maar soms is er niets meer leuk, soms heb je alles al gedaan. Soms doet er niemand iets, heel alleen blijf je dan staan. Ja, manchmal ist das nicht mehr cool, an Spielzeug warum? Der Tag dauert denn viel zu lang und du weißt nicht mehr warum.
Ben al dagen aan het spelen, het hele huis ziet zwart en wit. In elke kamer ligt nu speelgoed, maar ik zit maar waar ik zit. Spiele hier Tag ein, Tag aus, selbst mein lieber Kuschelbär, den ich schon so lange lieb hab, liebe ich jetzt gar nicht mehr. Maar soms is het niet meer leuk, soms heb je alles al gedaan. Soms doet het niemand iets en alleen blijf je dan staan. Ja, soms is het niet meer leuk, al je speelgoed super stom. Dus dan liefst dan echt niet op en je weet maar niet waarom. Ollie! Ollie! Hey Pink, wat weet je? Pink! Hier zo! Pink! Hier! Doet! Hoi! Hey Pink! Wat heb je allemaal meegenomen? Ja, help me even mee. Een beetje plaats maken. Het is heel erg zwaar namelijk. Pink! Ja, Kan je hier nog mee? ja, dan moet je eventjes een beetje aan de kant hoor, want anders lukt dat natuurlijk niet. Dus kijken wat groot. Oh nou, wat is dat nou? Oh, en weet je nog bij? Ja, hartstikke goed zeg. Lijkt wel zwaar. Bijna. Ja, Ollie. Tillen. Oh, 1, 2. Oh, bijna. Ja. Zal ik even mee helpen? Ja, help me even mee. Zo. Zo. Er staat erop, Iro, rol, strap, redneck, serra, rep. Hé? Iro, rol, strap, redneck, serra, rep. Iro, rol, strap, redneck, serra, rep. Iro, rol, scrap, redneck, serra. Ping! Dat is Russisch! Natuurlijk! Iro, rol, scrap, redneck, serra, rep. Iro, rol, scrap, redneck, serra, rep. Nee, Ollie. Kijk, het staat er verkeerd. Het staat achterstevoren. Kijk, per adres Centerparks voor Ollie. Dat is een pakje voor jou. Voor mij? Ja, voor jou. Een pakje voor mij? Ja. Wauw! Oeh. Voor mij! Voor mij! Ollie, pas nou op, dat gaat kapot. Dat is mijn pakje! Ollie. Ollie. Maar van wie is het eigenlijk? Van wie? Oh, kijk hier. United? Dat is of the United States of America! Amerika! Wauw! Woe! Met die baden en die cowboys! Amerika! Woe! Voorzichtig.
Een magic box voor als je je verveelt van je vriendje Clown Billy. Magic box? Ja, dat is Amerikaans voor goocheldoos. Prik met deze prikker door de ballon zonder te laten knallen. Dat kan helemaal niet. Echt wel? Geef maar. Let op.
Nou ja, Maaiers een prikker, maakt uw geest niet aan het schrikken. Wat zit er nog meer in? Een muts? Hé, een Russische muts. Hier al een roos. Ja, muts? Muts? Laat de hamer slopen aan een touw met 5 knopen. Zo, eens even kijken. Nee, nou ben ik. Oké.
Oh ja. Vertel dat is vies. Vertel dat vies. Nou. Flippen de papper, de klapmalderij. Nee, Ollie, die moet je niet. Flippen de papper, de klapmalderij. Nee, doe maar anders. Een naam en ijs en Nee, Ollie, nu weet ik niet meer. Nee. Ja. Bing. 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 Simsalabim, open nu. Doorlijkzaam, koekjes ruim, heksenrond en dronzuigduim. Hagedissen, vleertjesvlees, braaddebat en kikkervlees. Kom beleven, heb geen vrees. Oh. Wil je er iets aan doen? Gebruik dan een bloem. Bloem? Bloem! Ah, natuurlijk. Ruik eens aan die bloem. Ruik eens aan de bloem. Batterij. De bloem doet het niet. Stomme bloem! Sorry bloem. Ik bedoelde het, je bent eigenlijk best wel een hele mooie bloem. Het spijt me bloem. Excuses. Excuse me, dat is Amerikaans verzonnen.
Henri, bladzijde 304. Kijk, bloem. Bladzijde 304. Bladzijde 203. 304. Koeienkop en hommelvoet die. Getver. Koeienkop en hommelvoet. Een stinksop en een vuistentoet. Bubbelbuik en blubberhoed. Getver. Nou, daarna. Let op. Koeienkop en hommelvoet, stinksok en een vuistentoet, bubbelbuik en blubberhoed, de dooi die komt weer in je bloed. Bloed, doet, stoet, doet. Vriend, doe je het weer? Ja. En je neus? Ja. En je voeten? Auw. En je handen? Ja. Tjalalala. Ja. Hey. Dus alles doet het weer? Alles is weer goed? Dat heb nou ik gedaan. Dat heb ik gedaan. Pink, wat ben je aan het doen? Veel te gevaarlijk. Ja, maar Pink, we kunnen dat nog eens maar eentje doen. Nee. Stoppen we ermee? Ja. Nee, nog eentje. Nee, dat is veel te gevaarlijk hoor. Maar eentje kan toch nog wel. Zo. Nog eentje. Nee. Please. Dat is Amerikaans voor alsjeblieft. No. Dat is Amerikaans voor nee. Alsjeblieft. Nou, eentje dan nog. Eentje. Ja? Ik zag wat. Maak het vlug op. Kijk eens. Een video. Dat is bij mij. En kijk, dat zei ik en dat zei jij. Dat is een video van ons. Zullen we die gaan kijken? Ja, dat is goed. Heb jij een video? Nee, ik heb geen video. Heb jij een video? Ja, ik heb een video en ik heb cola en ik heb chips. Heb jij een video? En ja, dan gaan we niet kijken, man. Gaan we niet even kijken. Ollie, was het terug? En we gaan naar de video kijken. Geen kleine lied. Oh ja. Oh. Moeten we het sluiting nog even zingen? Oh, nou, even opschieten dan. Dan Ja. doen we even vlug. Heel even. Doe hem heel snel dan. Even iedereen meeklappen. Heel snel. Kom op, dan gaan we. Hebben. En op de komen. Heel snel. Opschieten. Die was er dan, PPV vandaag. Wat doe je dan, wat zeg je dan, of heb je nog een vraag? Schrijf hem op, oude schoenen en vinger in de mee. Zeg je man en zei maar, dit was PPV. Doei! Ho. Dat is toch geen sluitlied? Voor wie doen we dat nou? Ja, voor de cool kids natuurlijk. Dus? Nou, oké dan. Oké, doe hem nu goed hè? Oké. En niet te snel. Ja. Oké? Daar komt ie. Het is voorbij, dit was het dan, PPV vandaag.
Wat doe je dan? Wat zeg je dan? Of heb je nog een vraag? Schrijf hem op, onthoud het goed en zing nog één keer mee. Stem je wandelen, sta je daar in wat weet je? BBB, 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 BBB. Het is voorbij, dat zwarte zang, BBB boy. Wat mag je doen, wat straks vandaag, und fragen als du auch. Schreib hetzelfde als du und ik nog maar eens weer. Niet niet ein, laat het klaar, dat zwart is BBB. BBB, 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 BBB. Oké, beste koekjes en papa's, mama's, mag ik in?